Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe video hier op mijn kanaal Ras Gaming. Vandaag ben ik een playing game gejoined waar enemies 8-0 staan, 6-0 staan en weet ik veel wat allemaal. En waar we gewoon best wel hard achter staan. Dus wat ik eigenlijk wil gaan proberen, is ik wil gaan proberen om die enemies die 0 deaths hebben op dit moment te ownen, te domineren en gewoon simpelweg kut lightning rennen. Holy shit. En gewoon simpelweg dit potje te winnen. Dat is in ieder geval mijn doel. Ik gebruik voor de mensen die het graag... Oeh, je hebt al specialist. Ik gebruik voor de mensen die het graag willen weten een Man O' War. Kijk uit, komt er een. Let op. De Man O' War Assault Rifle. Met erop de reflex sight, de quick draw en de stok. En dat is ook precies het wapen waarmee we het gaan proberen. Losing B. Dus vind je het leuk om te kijken? Ram natuurlijk zijn kaart op lijn op. Wat gaan we doen, teammate? Als jij daar blijft liggen, dan kijk ik deze kant op. Oké, okay, je hebt een kill. We moeten verder, ouwe. Oh, waarom is hij nog niet dood? Oh, mijn eigen granaat ligt daar. Doei. Doei. Securing C, laat me meehelpen. Ik ben sowieso... Ah, ik ben weer te laat. Kut, jongen. Anders kon ik mijn fucking scorestreaks droppen. Ik heb echt te hoge scorestreaks aangezet hiervoor. Dat heb ik wel door, helaas. Dat is super dom van me. Maar daarmee kunnen we wel die comeback proberen te maken. Met nadruk op proberen te maken, want... De enemies hebben nu wel echt veel in hun controle, zeg maar. Het gaat er sowieso eentje naar C van die vijanden. Let op, dan gaat er 1 naar C. Ik durf er nu even niet meer op af. Ik weet, ik ben een vieze camper nu. Ah ja, Luz, ik zie dat achterkant. Zie je wel? Dat had ik gelukkig zien aankomen. Kut, HCXD, ren maar. Lekker, ik heb mijn reps. Let's go. Ah, ik had geen helm meer. Het is niet echt dat ik dood ging. Oké, okay, nu moet ik even vlag gaan pakken. Ik heb de reps expres ingeroepen. Ik bewaar ook expres de rave natuurlijk voor de volgende ronde. Want het is nu gewoon even een kwestie van deze enemies. Even. Een poepje laten ruiken. Even kijken of we die B-vlag... Oeh, wat is dit? Oh, kut, dat is een Cerberus. Oké, okay, dan kan ik helaas niet die B-vlag pakken. Shit, daar baal ik best wel van. Want nu zijn mijn reps voor niks. Hij heeft sowieso mijn reps bij de way uit de lucht geschoten. Ik heb er sowieso niks aan gehad. Oh, ik probeerde mijn scorestreaks te halen. Eigenlijk om deze ronde terug te brengen. Ik had ze eigenlijk allemaal moeten bewaren. Ben ik te laat achterkomen. Het spijt me zeer. Plus mijn reps die waren nog eens uit de lucht geschoten door een Tempest. Dus ik had er sowieso niet heel veel aan. Oh, ik heb alleen mijn rave nu nog. Dat was dom. Dat is altijd een probleem als je in een playing game komt. Je kan heel snel je scorestreaks halen. Maar je moet wel opletten wanneer je het inroept. Want ja, dit was gewoon dom. Ik dacht dat het nog langer zou duren. Maar dat was niet zo. Ik heb nog wel mijn rave. Ik hoop niet dat ze die uit de lucht gaan schieten. Maar we moeten nu die comeback gaan maken, jongens. Het is nu alles of niks gewoon voor die comeback. Als jullie die vlag pakken, dan ren ik door. Granaatje erbij. Kom maar. Weg hier, teammates. Kan jij die pakken? Kan jij die pakken, alsjeblieft? Die ga ik niet meer krijgen, namelijk. Ik was al bijna dood. Het is nu jammer dat ik geen UAV aan heb staan. Want het is best wel zo'n potje waar ik een UAV goed kan... Oh, lekker rave. Waar ik een UAV goed kan gebruiken, zeg maar. Ik wou net zeggen, ik ben hier de lul. Lekker rave je. Kom op, jongens. Rustig aan naar die B-vlag toe. Rust. Hij moest die loaden, jongen. Ik moet mijn scorestreaks proberen te halen. Dat is alles wat telt nu eigenlijk. Ze hebben mijn rave kapot gemaakt. Ook wel logisch eigenlijk. Ik speelde heel veel noepjes. Dat weet ik zelf ook. Ja, jij bent een camper, vriend. Ik ook. Dus dan zijn we er met z'n tweeën eentje. Sorry voor de camp. Oh, UAV. Thanks, teammate. Fucking love you, bro. Oh, nee. Rave kill stealt me. Oh, ik heb mijn reps. En ik heb mijn ether.
Oké, pak B. Ik verdedig je zo goed als ik kan. Pak hem maar, ik help je, want het komt er wel in aan namelijk. Ik help je, we doen het met z'n tweeën. Lekker bezig, teammate. Goed gedaan, ouwe. Lekker. Oké, nu is de comeback ons. Ze schieten wel echt alles wat ze kunnen schieten uit de lucht. Er is helaas ook niks aan te veranderen. Als zij het uit de lucht willen schieten, dan moeten ze dat natuurlijk lekker doen. Raps, pak ze. Oh, wauw! Wat een lucky bastard. Holy knetterkut, we mogen geen vlaggen meer verliezen. We moeten die vlaggen houden die we hebben. Moet niet de hele tijd stilzitten, vriend. Daar hou ik niet zo van. Lekker rappies. Oké, we hebben nu alle vlaggen. Let's go. Scorestreaks veranderen in dit potje, man. Oh, dan ben ik eigenlijk best wel blij dat ik die nog had aanstaan ook. Het was eigenlijk niet helemaal de bedoeling om deze hoge scorestreaks aan te zetten. Maar zoals je ziet werkt het wel eventjes op dit moment, joh. Kut, losing B. Shit, ik ben te laat. Ah, we hebben B verloren. Net te laat. Kut. Kunnen we hem terugpakken? Kom op, dat kunnen we wel, teammate. Met z'n tweeën. Achter ons komen ze ook. Sandergun pakt die kant wel, als we deze kant maar houden. Weg hier. Sandergun gaat nu kapot. Oh, kut, die granaat. Holy shit. Die granaat die was dichtbij, jongen. Ik weet niet helemaal waarom die daar neergooide, maar ja, het zal wel weer kloppen, denk ik. Nieuwe rave. Zo jongen, ik had niet verwacht dat we het zo terug zouden kunnen pakken, gek. Ik sta heel veel stil, want ze zitten links van me, we hebben geen UAV meer. Dat bedoel ik. Daar zat ik op te wachten. Kom maar op jongens, let's go teammates. Kom op, we kunnen dit makkelijk winnen jongens. Lekker bezig, ik heb weer rappies. B-vlag verdedigen nu, daar moet ik even de focus op gooien. Slijden weg hier, lekker. Erop af. Ik probeer er expres een beetje tempo in te gooien. Want dan weten die enemies gewoon namelijk niet meer wat ze moeten doen. En ik heb zo'n gevoel dat ze dat op dit moment eigenlijk al niet meer weten. Want er zit een beetje dom rondrennen op dit moment, die enemies. En we hebben weer alle vlaggen. Dit gaat echt... Dit is een comeback, jongen. Holy Jesus, gek. Achter me. Ze zijn zeker het granaatje gooien. Ik weet namelijk niet waar ze gaan zitten. Zijn er nog meer daar of niet? Ja, dankjewel. De enemy zit er nog wel allemaal in. Het is ook een party hè, waar we tegen spelen. Moet je even nagaan. Ik heb mijn dubbele punten aangezet. Ik hoop dat ik er iets aan heb. Nee, kut, dat was dom. Oh, lekker hoor. Ik heb weer een hater. Weer een rave. Holy shit, jongen. Lekker weer raps. Niet B verliezen. Lekker verdedig dat ding. Weer raps inroepen. We hebben nog steeds drie vlaggen. We gaan ze nu domineren, jongen. We pakken ze hard aan nu, hoor, op dit moment. Ze proberen ook al mijn streaks uit de lucht te schieten. Oh my god, jongen. We staan gewoon keihard voor nu, jongen. Let's fucking go, teammates. Let's go, ouwe. Lekker, hoor. Ik kan wel een chill team krijgen, zie je. Ik kan het wel. Oh, dat is wel een enemy. Ik heb helemaal geen ammo meer. Ik heb niks meer. Alles is leeg. Ik heb een wapen gepakt, hoor. Gelukkig. Woe! Ik heb geen scavenger of zo aanstaan. Dat is wel een beetje dom, maar ja. Ik wist ook niet dat ik zoveel kills zou maken zonder dood te gaan. Losing Bravo, dat mag niet. Weg hier. Nog een nieuwe rave. Het potje zit er wel op, dus ik heb er eigenlijk niks meer aan. Lekker hoor, we hebben gewonnen, jongens. Lekker gedaan hoor, jongens. Let's fucking go, boys. Woo! Zo, de knetter, jongen. Ik zweer het, die eerste ronde stonden we echt keihard achter, hoor. Keihard stonden we achter. Maar we hebben dit teruggetrokken, joh. Dat is niet normaal. Natuurlijk ook dankzij mijn streaks die ik aan had staan. Het was niet helemaal de bedoeling dat ik deze hoge streaks aan had staan. Maar ik had ze aan staan en het heeft gewoon nog gewerkt ook.
71-3 heb ik als eindscore met 3 captures, 9 defense. Teammates hebben ook vet voor captures allemaal. Enemies, ja, die hebben alsnog gewoon het potje verloren. En dit was echt goede comeback, jongen. Echt goede comeback. Dus mocht jullie hebben genoten, jongens, van deze video, ram natuurlijk subscribe op like. Nog bedankt allemaal voor het kijken. Bedankt allemaal voor het intunen. Vergeet natuurlijk niet te abonneren voor meer Call of Duty en andere games. En hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye, mensen.